Een vogel met 6 letters. Mus. Dat zijn 3 letters. Mussen. Ze zoeken 1 vogel. Het past toch? Jawel, maar... Ga je me nou weer vertellen dat een mus geen vogel is? Nee. Vul in gewoon. Nou, geef terug die Cora. Het is een wedstrijd. Je kan een make-up kit komen te winnen. Ja, met de ogenpotlood en de lippenstift. Ga je ook borsten winnen? Nee, natuurlijk niet.